allerleukste vind ik, maar dat mag ik tegen niemand zeggen, is als er misschien een klein dingetje anders gaat dan we hadden gewild. In Road to Rotterdam volgen we de 4 presentatoren en de Nederlandse organisatie op weg naar de liveshows in mei. In deze aflevering vertellen Chantal, Edcilia, Jan en Nicky hoe ze zich voorbereiden op het script van het Songfestival. Jammer, Europe. Iedereen kijkt. Krijgen we officieel de sleutels van Rotterdam Ahoy? Hier achter me, dit is waar de show straks gaat plaatsvinden. En nemen we een kijkje bij de opnames van een postcard. Is er ruimte voor humor? Ja, bij het Songfestival. Het is live. Dus nee, maar ik vind wel dat je staat in dienst van dit event. Als je hebt gezorgd dat dat het beste uit de verf komt, evenals de kandidaten, de deelnemers, allerbelangrijkste, en niet ten koste gaat van, daarna kun je pas denken, wat is er voor ruimte voor humor? Als je andersom denkt en denkt als eerste, het is allemaal leuk en aardig, moet ik het vooral leuk zien te maken, dan ben je verkeerd bezig. Dus als je die boxes allemaal hebt getikt, als je daarna nog een grap kan maken, is het goed. Maar dat moet niet leidend zijn, nee. Op het moment dat wij de teksten definitief krijgen, dan ga ik dat uiteraard nog even doornemen. Ik bedoel, ik ben geen specialist. Ik heb vorig jaar een week lang in Vught gezeten en toen heb ik echt vloeiend Engels leren praten. En ja, dat wil je nu natuurlijk ook graag. Maar ik heb er een jaar niks mee gedaan. Het is niet dat ik het kwijt ben, maar je wilt toch natuurlijk goed voor de dag komen. Nou, de komende maanden dan zal ik, wat ik vorige keer ook heb gedaan, is Engels les volgen. Om in ieder geval ook Engels te denken. Want vaak, we denken Nederlands. Dus ik zing wel Engels. Maar het is toch anders als je het op een gegeven moment gaat vertellen. Dus daar ga ik me zeker op concentreren. Vooral autocue ga ik een beetje checken. Hoe dat, want het is toch even lezen en kijken hoe je alles toch goed pronounced en uitspreekt dus. En ook punt, komma, weet je wel. Soms op een gegeven moment als je dingen moet lezen, denk je, oh ja, Ja, oh, I love autocue. Dat is leuk. Elke keer als ik daarvoor sta, denk ik een soort van, good evening. Tonight's news. Het is heel erg, ik vind het heel statig, maar je kan het ook heel erg je eigen maken. En ik vind denk ik een van de leukste dingen die ik vorig jaar heb gedaan voor Europe Shine a Light, vond ik de autocue les. Dat vond ik zo'n gezellige middag. En daar heb ik zoveel van geleerd. En dat nemen we dan ook weer mee naar andere projecten in de toekomst. Ik zorg altijd dat je de hele ruimte kent. Dat je alle hoeken en gaten weet. Dat geldt ook voor het script. Dat geldt ook voor de show, voor die opbouw. Als je dat beheerst en als je dat in je hoofd hebt, dan is er altijd wel ruimte voor improvisatie. Dat moet je ook altijd houden. Maar ik denk dat je eerste show wel echt een show wordt dat je denkt, oké, we gaan even aftasten hoeveel we kunnen hebben en hoe het met de zenuwen gaat. Want je wil ook niet ten koste van collega's en iets bij verzinnen, want dat wist de rest natuurlijk helemaal niet. Maar ik hoop dat we met z'n allen wel een beetje los daarin kunnen gaan. Nou, hier achter me, dit is waar de show straks gaat plaatsvinden. Ja, in het hele gebouw zijn we nu begonnen met de opbouw. Maar dit is natuurlijk het hart van het evenement. Dus ja, je ziet hierachter heel veel flightcases. Er worden heel veel punten in het dak gehangen. Waar straks alle LED-schermen, licht, geluid aan komen te hangen. Ja, het is in alle opzichten het meest complexe, grote evenement wat we ooit in 50 jaar Ahoy gehad hebben. Vanmorgen om 6 uur zijn hier de eerste vrachtwagens binnengereden met alle apparatuur die hier het dak ingaat. Veel kettingen, veel apparaten die straks de beweging van alles kunnen aansturen. Dan wordt hier straks het decor gebouwd met een enorm LED-scherm tegen de achtergrond. En dan kunnen we zo rond 28 april kunnen we beginnen met de eerste technische repetities. Bij de grootste productie die hier regulier Ahoy ingaat in een normale wereld, brengen we ongeveer 200, 250 hijspunten aan in het dak van de arena. Voor deze productie doen we er meer dan 600. Het totale gewicht wat het dak ingaat is bijna 200 ton. Daarnaast gaan we een podium bouwen waarbij de voorkant van het podium voorbij de helft van de zaal komt. Normaal gesproken
Dus de voorrand van het podium, nou ongeveer daar waar die jongens met die oranje hesjes rondlopen. En nu is eigenlijk het voorkant van het podium hier vlak voor ons. Dus echt voorbij de helft van de zaal. Zo groot is het. En ja, in nog veel meer. Achter het podium hebben we een mega groot videoscherm. Dat scherm is 52 meter breed, 12 meter hoog. En om je een idee te geven, de breedte van de vloer is niet 52 meter. Dus we gaan aan beide kanten nog flink de stoeltjes in, zoals wij het zeggen, om dat helemaal kwijt te kunnen. Ja, het is ongelooflijk. Als het allemaal de goede kant op gaat de komende weken, dan mogen we hier elke show 3500 mensen gaan verwelkomen. Waarschijnlijk zal dan sowieso de eerste ring helemaal vol zitten en ook nog een behoorlijk deel van de tweede ring. En zeker na een jaar zonder publiek gaat dat als een fantastische sfeer voelen. We hebben wel de beslissing genomen dat dat publiek plaatsneemt op de ringen en dus op de stoeltjes van Hoi en niet op de vloer. Omdat we dat veiliger kunnen doen op de ringen, maar ook omdat we dan kunnen garanderen dat ook als er minder of geen publiek zou zijn geweest, dat we toch de sfeer door kunnen zetten op de hele vloer van Hoi. In plaats van 2000 uitzinnige fans op de vloer hebben we de helft van de vloer ingeruimd voor de green room, waar de artiesten naartoe gaan om de uitslag af te wachten. En die zijn altijd vol energie, hebben hun vlaggetjes. Dus die Songfestivalsfeer die ga je hoe dan ook wel krijgen. Daar ben ik van overtuigd. Ik denk zodra ik sta met licht, spotlight, podium, dan krijg je zelf wel die excitement. En nou ben ik van mezelf best hyper, dus ik moet ook een beetje rustig worden en de rust bewaren. Maar ja, we gaan een tussenweg zoeken. Ik wil voor mezelf een soort manier vinden waarop ik weet, oké, Nick, tekst weet je nu, je weet hoe je het moet brengen en nu loslaten. Er komt nog een moment dat ik zo door ga draaien dat ik denk, jammer, Europe, iedereen kijkt. Dus ik moet ergens die balans gaan vinden dat ik weet, oké, nou is nu klaar. Focus nou maar op nepwimpers en klaar. Ik weet niet hoe ik dat ga doen, maar dat moet nog gebeuren, ja. Op het moment dat je er moet staan, dat je dan ook echt elkaar aankijkt van jongens, nu gaat het gebeuren. En ja, dan heb je een hele andere energie. Kijk, tijdens de repetities dan sta je met je trainingsbroek, sta je met je haar ongekamd. Niet ongeïnteresseerd, maar dat is toch altijd anders. Op het moment dat het rode lampje aangaat en de tune van het Songfestival begint, dan ben je op en top gefocust. Als iets live is, dat is echt bijzonder. Dat is hetzelfde waarom ik ook zo van theater hou. Het gebeurt op dat moment. Je bent er allemaal bij. En in het Circus Theater met 2000 stoelen is al heftig. Laat staan als je het Songfestival presenteert. Je bent daar dan bij. En het allerleukste vind ik, maar dat mag ik tegen niemand zeggen, is als er misschien een klein dingetje anders gaat dan we hadden gewild. Dus ik zeg met opzet niet misgaat, want dat wil ik niet. Dat gun ik ook niemand. Zeker niet bij deelnemers. Maar ik vind het allerleukste om een soort troubleshooter, problemen oplossen. Ik vind het heerlijk. Als het niet gaat zoals het gaat, dan zorg er maar voor dat het goed gaat. Red je reet maar. Dat is op het podium ook zo in een theatervoorstelling. Ik ben Martijn Nieman, de regisseur van de Postcards. We zijn in Delft en we draaien op dit moment de postcard voor Portugal. De postcard is een soort introductiefilmpje. Die zit voor elk optreden van elke artiest. En daarmee kan je de kandidaat iets beter leren kennen. Dit is de 36e locatie uit mijn hoofd. En we hebben er 39 in totaal. We zijn echt op het strand in Zeeland geweest. We zijn op de haven van Rotterdam geweest. Dat was heel mooi. Maar ook Middelburg bijvoorbeeld, of hier in Delft, in het centrum van steden. Het is allemaal mooi om te draaien. Het ziet er natuurlijk allemaal prachtig uit. Nou, het is natuurlijk zo dat normaal gesproken komt de artiest naar het land waar het Eurovision Festival gehouden wordt. En daar wordt dan een filmpje mee opgenomen. Dat kan nu niet. We hebben nu dus een huisje neergezet. En die worden dus overal in Nederland neergezet. En in dat huisje zitten wat persoonlijke objecten van die personen, van die band. En uiteindelijk verschijnt hij dan nog even als hologram in het huisje. En die hologrammen die zijn opgenomen
in het land van de artiest. Dus wij krijgen die opgestuurd, greenscreen, en dan zetten we ze later in de post zetten we ze erop. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen van Eurovision? Abonneer je dan op het YouTube-kanaal van Afro Tros.